54 keer wie de gondelvaart op wielen in Droegeham. En het is maar de vraag of het onkomend hier teruggaan kan. Het is elke keer wel onderwerp van gesprek, hebben we er wat zien. Maar we hadden nog nooit voor dit moment zien dat we er 2 te weinig gaan. Dus dit is wel even een momentje, ja. Ik zit prototiert in het bouwen van een gondel. En corona had dus ik wel snel dat mensen oren keuzes maken. En het tijdsaspect, dat is wel een groot gedeelte werd wat het mij te maken had. En daardoor hadden ze zei van, we hebben het genoeg draagvlak om een gondel te bouwen. Want het is echt wel, er zit een heel prot werk in en protte maand voorbereiding. En aan het einde, wie zo dat blomken prikken en zo, dat redden we altijd wel. Maar vooral in het voortraject, echt een gondel zetten. En net steende dat er maar 2 wijn minder binnen, is 8 toch echt te min. Ja, het zien is het minimale wat we op het parcours staan hebben. Dat had 2 redenen. Omdat we het publiek wat snel laten willen, dan ga ik wat snel te laten als je het zien ha. En dan is het parcours ook mooi vult, met een onkleiding van een showband ertussen. Vandaar dat we waarschijnlijk minimaal zien. Meer mij altijd, maar minimaal zien. 6 december is er een keerkomst en dan wordt bekend hoe de toekomst van de gondelvaart eruit zocht. Harde hoop en ik vind dat we het verplicht zijn om te onderzoeken, want het is een prachtig evenement. We zijn immaterieel cultureel erfgoed en dus ik vind dat we het verplicht zijn om dit prachtig evenement.